Ook dit jaar weer wordt de Sonsbeek Theateravenue gehouden op de terreinen rondom de Witte Villa in het park Sonsbeek. De Sonsbeek Theateravenue is een theaterfestival waar je als op een kermis rondloopt en uit de vele korte voorstellingen kiest die op een 20-tal plekken opgevoerd worden. Van donderdag 6 augustus tot en met zondag 9 augustus kun je in nostalgische theatertenten en op luchttheaters kijken naar muziek, cabaret en theatervoorstellingen. Dit jaar is onder andere te zien de voorstelling T van theatergroep Poolse Vis. Het theater van Poolse Vis sluit aan bij het vrijwel woordeloze meme-theater dat ook Nederlandse jongemakers als Lotte van den Berg en Jetse Batelaan typeert. Of hoe met weinig woorden heel veel kan worden gezegd via beweging en mimiek. Danstorm Oost brengt de beeldende dansvoorstelling Schikgodinnen. Het wordt een audiovisuele belevenis in veel dimensies. Over jeugdige kracht, menselijk falen, over hoe mooi afhankelijkheid kan zijn en over de noodzaak van vernietiging. Met speciaal voor de voorstelling gecomponeerde muziek van Jan-Paul de Bot. Voor het vierde op een volgende jaar aanwezig op de Sonsbeek Theateravenue is Het Nest. Het Nest is opgericht door Hester Macrander in 2004 met als doel om semi-professionele cabaretiers te stimuleren, een talent te ontwikkelen en een eigen programma te maken. Dit jaar is de groep vertegenwoordigd door vier vrouwen, waarvan Margriet Bolding inmiddels haar weg heeft gevonden naar het professionele podium. Hester Macrander doet zelf dit jaar ook weer mee. La Cabine Pendue van toneelgroep Dapper zit vol met verrassende technieken en onvermoede lagen. Een ontsnappingsspektakel voor iedereen die zich afvraagt waar blijft de tijd. In een kleine arena stampt en dampt een wonderlijke machine. Is het een reusachtige flipperkast of gewoon een vreemde installatie? Feathers and straw had gone cold. And at night I dream you come back to me, and your warm body with me to hold. Je wandelt op de Sonsbeek Theateravenue als het ware van de ene naar de andere voorstelling. Of je gaat gewoon lekker in het gras zitten en geniet van de sfeer, de mensen en het park. Van 6 tot en met 9 augustus de Sonsbeek Theateravenue rondom de Witte Villa in Sonsbeek.